He's not fit to be president. And on the 8th day, God looked down on his planned paradise and said, I need a protector. Dit is hoe Ron DeSantis zichzelf aan de kiezers presenteert. So God made a fighter. Even een kleine disclaimer vooraf. Het is wat ongebruikelijk, maar u mag best weten dat toen ik hierheen ging, ik eigenlijk had verwacht van heel veel mensen te horen waarom Ron DeSantis wel een geschikte presidentskandidaat is. Maar het tegendeel is waar. Ron DeSantis is unlikability personified. I don't think that this is going to work out well for him. En deze woorden zijn opvallend omdat hij als gouverneur razend populair is. Florida is where woke goes to die. Hij voert een kruistocht tegen wat hij de woke mob noemt. Is keihard als het gaat om immigratie en een vaste gast bij Fox News. Well, people would say, how'd you do it in Florida? Hij positioneert zichzelf als een meer gepolijste versie van Trump. Iemand die zichzelf wel onder controle heeft en ook discipline heeft. Eigenlijk een soort Trump-like dus. Politics isn't about entertainment. It's not about building the brand on social media. Well, in Florida, he's obviously very popular. I mean, he won re-election by 19, 20 percentage points. We have rewritten the political map. Which was the biggest margin in probably 30 years. We do what's right. Alles aan hem lijkt te kloppen, maar als je mensen spreekt die hem kennen, dan komt er al heel snel een compleet ander beeld bovendrijven. He is a very well educated, very bright, very calculating bully. Hij is een beruchte Republikeinse strateeg en normaal zou zij het nooit met hem eens zijn. Maar over Ron DeSantis denken ze precies hetzelfde. He's not a milder version of Trump. Just because he can compose himself better than Trump, I think some folks think, wow, maybe this guy is a good alternative, but he is just as bad or worse than Trump. De populariteit van DeSantis neemt de laatste tijd snel af, omdat hij de ene na de andere omstreden wet invoert. Women have lost so much under the 6-week abortion ban. He loves to go after transsexual people. We have a permitless carry bill that now allows people to carry a gun in public without any training, even if you have a history of mental illness or violent crimes in your past. He is very averse to the gay community. He's been attacking voting rights, attacking immigration, attacking women, LGBTQ. You take all of those factors and they create an atmosphere, they create a narrative that I think that many voters, I suspect a majority of the voters, and certainly a majority of women, will find unattractive. En dan is er nog iets anders waar hij zich op verkeken heeft. The world is a carousel of color. Om te begrijpen wat dat is, maken we een uitstapje naar het stadje Celebration. Het ziet eruit als een filmset. Walt Disney presents. Maar midden in Florida ligt deze plek waar iets meer dan 10.000 mensen wonen in een door Walt Disney ontworpen stad. Maar die idylle is ook hier ruw verstoord door Ron DeSantis. What are your thoughts on Ron DeSantis? I'm not in favor of anything that he's been proposing. Once he started with Disney, that did it. Want DeSantis is boos dat Disney zich heeft uitgelaten over zijn omstreden Don't Say Gay bill en probeert het bedrijf daarom nu te straffen. We fight the woke in the schools. We fight the woke in the corporations. We will never ever surrender to the woke mob. Maar dat gaat zelfs zijn grootste fans te ver. I think that when I first started following him, I thought that he had a lot of good ideas. But what's happened lately with his conflict with Disney relative to the Don't Say Gay situation, I'm starting to think that he's not staying focused on what he should be focused on. Disney's all-American. They employ so many people. They give a lot of people in Florida jobs. They contribute to the tourist dollars that Florida relies on. And I can't believe he's fighting the mouse because Disney is just, it's all America. When you think of Disney, it's America. He's banning books. He's telling kids what they can think in school. It's way too much. They got to tap it down. I think he's being a bully and he's coming off like a child. He somehow seems to think
that continuing to quarrel with the highest profile company in Florida is advantageous for him. Dat het niet zomaar een paar mensen zijn die zich afkeren van Ron DeSantis, dat blijkt wel als je kijkt naar de machtige en invloedrijke partijdonoren. Dat zijn mensen, miljardairs vaak, van wie elke kandidaat afhankelijk is om zijn campagnekas gevuld te krijgen. En ook die mensen keren zich steeds meer af van Ron DeSantis en geven hun geld aan Trump. En dat komt niet alleen door zijn omstreden wetten, maar ook omdat er steeds meer vraagtekens worden gezet bij zijn persoonlijkheid. He's not spontaneous. He's not very agile. One thing that Trump has, I think that DeSantis is lacking, is a certain charisma with his followers. And I don't think I've seen that from DeSantis. I don't know that he's ready for the big stage. I mean, think about sailing from, say, Florida to Bermuda in a 36-foot sailboat. If you went with George W. Bush on that boat, or even if you went with Donald Trump, you would be entertained. And you would probably have a good time barring a bad storm, right? You would rather have 2 root canals than be on a 36-foot sailboat with Ron DeSantis for a week.